Het bijzondere is eigenlijk wel van dat je een 20 huishouding bij je en dat er in 6 weken tijd 5 poppen geboren binnen. Die van u is de eerste. Die is 22 november geboren en de laatste is 31 december geboren. Dat is een unieke gebeurtenis hier op de buurt. Ja. Het zal de eerste komende hier net wegkomen. Nee. Misschien wel nooit weg. En dus Jim had maar de hele ploeg hier wat het Natal heeft ik. Ja. Ja, dat kan je wel iets voor zeggen, ja. Nou, we hebben nog wel als buurvrouwen samen op zwanger en fit zitten. Dus we gaan elke week samen te gym. Ja. Doen we ja, nou, een soort van zwangerschapsgymnastiek. Maar ik prot voor de gezelligheid. Nou, vooral voor de gezelligheid denk ik, maar ja, kleren. Vandaar dat de man ik bij me kon stappen nadat de vrouw al je geregeld een ander rondje heen. En dan weer Duco, die kwam met het idee van jongens, bij moet ik wat doen. En zo hebben we een mooie jerrebar ontworpen. En toen ben we een paar jaar aan het klussen geweest bij een van de boeren hier in de Pleerts. En ja, toen gingen we die jerrebar kleren. En die zetten we in het midden van een buurdeel. En alle keren dat er een pop bij komt, dan komt de namen aan de peel en een kapje bij het neus. En zo is het gewoon. Ja. Dus de vrouw op gymnastiek en de heren ontklussen. Ja, wij ontklussen en vanzelf is dat ik een hele gezelligheid. En Ja. zij drinken dan thee en wij wat oors. Heel gemeen, maar ja, zijn we hier het wel, ja. Ja. Hoe kan het nou dat die mooie tegelijk best binnen? Ja, dat wordt dus vaker gevraagd, maar ja, wij weten net wat er aan de hand is. Nee? Nee. Vruchtbare grond? Nee. Of nou, oud praten of zo, dat is volgens mij ook net. Nee. Tenminste, wij weten van niks. Misschien had het wat te maken met de zinnenvlekken of wat soort oorsverzen kennen. We houden zelfs een strenge winterhongerverliening hier. Misschien had dat nog meespelen. Nou, het is net zo dat we hier in Scotsjes onder stroom zitten, hebben dat het heel koud weer was en ik. Wat feestje wat hij dan gewoon doen? Ja, dat is wel op tafel vanzelf, hè, maar... Er is geen verklaring voor. Toeval. Denk ik. Er zit geen diepgaand smeuig verhaal aan vast. Van dat van zover ik weet. Ja? Dus de hele buurt is hier wat naar elkaar gegroeid? Ja. Ja, het was... Tenminste, diegene die erbij belutsen weer, nou, die leert ook wel wat over beter kennen. Je ziet elkaar wat vaker, hè? Zo gaat het dan. Dat lukt toch? Dus het verdient wel. Ja, dat is wel zo, ja. Je hebt wel een soort om elkaar. Ja. Eens een kwartskofje. Dan kan al je mooi elkaar opgroeien. En we hopen dat ze mij zijn vijven mooi wat boartjes kennen en laten goed opgroeien kunnen hier in de buurt. Goeie. Hallo. Goeie. Wat ben je me aan van? Ja, we krijgen dus 44 jubileum wat vieren. Je hebt 44 jubileum? Ja. Nou, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dankjewel. Maar en waarom kom je hem dan hier? Nou, we zien van het verhaal dat de wie kans op wat spectaculaire, ja, wat zou ik het zeggen? IJskotsen, toch? IJskotsen, ja. Maar ja, dat... Die zullen we net. Ja, dat is goed. Nee, dat is ook net heel vol enthousiast, hè? Nee, bij Vredenhuis krijgt ik al wat weer door, maar goed, dat... Het is wel mooi rustig. Het houdt hij van de stritten, toch? Ja. Dus 4-4? 4-4, ja. En hoe je dat zou bevallen? Nou, ja, wie wil dreig? Oh. Lekker Misto. Dat wordt dus net nog 4-4. Wat vind je nou zo leuk aan hem?
Wat ik leuk aan Heffin. Hij is, dat doet net zo dichtbij, hè? Nee, hij is heel nuchter en dat vind ik altijd wel mooi. Hij net vol ik het doe is aan. Trineke, dat is een vrolijk frommes, spontaan, dat is helemaal langs zo'n denk. Altijd wel in voor een dolletje, hè? En het is een beetje een clown, hè, die jongen? Ja, zeker. Met drinkwijze, hè? Of is dat nuchter, maar ik weet het net. Nou, het was zijn nuchtere kanten, maar hij kan ik wel behoorlijk kijken wel. Ja? Ja. Wat dat ook dan? Biersoepen. Wat een geweldige vraag. Biersoepen en keertje. Oké. Kerst nog meer? Nou, dan houdt het wel weer op, denk ik. Ja. Nou, en ga je hem de komende 4 weken nog terug om? Ja, wel langer. Absoluut. 4 voor 100. Ja, nee, daar zit ik net doorheen. Dat komt wel goed. Oké. Ja.